Aan de Blakterweg in Oerlo werd donderdagmiddag het eerste zonnepark van Venray in gebruik genomen. Algemeen directeur Alexander Koeman van Emper is trots op het eindresultaat. Dat klopt, wij zijn uitermate tevreden. Emper heeft hier heel veel moeite gestopt om een park te realiseren. Ons hele team heeft daar een aantal jaren tijd in gestopt. En samen met de omgeving en alle input en alle betrokkenen hebben we dit uiteindelijk voor elkaar gekregen. Dus ik denk dat het een hele prestatie is waar we uitermate trots op zijn. Hoe groot is het zonnepark? Hoeveel vermogen heeft het? Wat heeft het op? Voor hoeveel huishoudens? Het park is in totaal 3,5 megawatt. Wij denken in megawatten. Maar ja, u stelt de vraag terecht, hoeveel huishoudens worden hier van stroom voorzien? Het is ongeveer 1000 huishoudens die per jaar de stroom kunnen genieten van dit park. In eerste instantie was er wat weerstand tegen het park, met name van de één bewoner. Hoe hebben jullie dat opgelost? Ja, eerlijkheid gebied me te zeggen, dat is niet uniek voor dit park. Alle parken hebben altijd een paar partijen als stakeholder die heel erg kritisch zijn. Dat was ook in dit geval. Er was onder andere de wens dat het park zo goed als mogelijk uit het zicht onttrokken wordt. Wij hebben hier denk ik aan die wens voldaan om niet voor een tafelopstelling te kiezen die uiteindelijk tot 3 meter de hoogte ingaat. Maar een opstelling te kiezen die erg laag bij de grond is. Om op die manier aan de wensen van deze persoon gehoor te geven. Bovendien, we proberen het park zo goed mogelijk landschappelijk in te passen. Er wordt bijvoorbeeld een heg volledig rondom aangeplant van de winter. En daardoor, met de jaren als de heg groeit, is eigenlijk het zonnepark zo goed als mogelijk uit het zicht ontnomen. Ja, jullie hebben dit alles gedaan en goed overlegd met verschillende partijen. Met een mooie cheque die jullie net overhandigd hebben. Ja, dat klopt. Voor de lokale gemeenschap hebben we verder gekeken dan alleen de directe buren. De dorpen die worden hier ondersteund door een cheque van €150.000. Die is in eerste instantie aan de energiecoöperatie B-Power geschonken. En B-Power die heeft die weer onderverdeeld aan een aantal goede doelen in de directe omgeving. En waarom de keuze voor Venray? Ik denk dat de keuze uiteindelijk van Venray geïnitieerd is door de grondeigenaren zelf. De grondeigenaren zelf wilden ook een steentje bijdragen aan het voorkomen van de klimaatverandering. En zij hebben in eerste instantie het initiatief genomen om dit project op te starten. En vanuit de landeigenaren is het signaal bij ons gekomen en hebben we het gezamenlijk opgepakt.